Volgens mijn ouders riep ik altijd als klein jongetje dat ik tuinarchitect wilde worden of een hotel wilde hebben. En nu heb ik schijnbaar beide. Ja, dat heb je mooi gecombineerd. Dus het zit er wel in. Ja. Maar ik heb psychologie gestudeerd, dus ik wilde een universitaire studie doen. Daar in eerste instantie ook wel van gedacht dat ik daar misschien iets mee wilde gaan doen. Ik kwam daar snel achter dat dat niks voor mij was, maar dat ik wilde ondernemen. Nee. En van daaruit is eigenlijk het landgoed gekomen. Nee. Alhoewel een psycholoog ook wel met mensen bezig is en horeca gastvrijheid zit je natuurlijk ook met mensen bezig. Dus dat is misschien een beetje de link dan. Dat zou de link kunnen zijn. In die zin dat hij veel eisender is geworden. Dat komt misschien ook door tv, door films. Mensen zien iets in een film en willen dat ook. Ja. En wij willen dat ook graag natuurlijk leveren als in de film. Maar bijvoorbeeld op het weer hebben wij geen invloed. Nee. Dus ja, een film kun je een dag de opnames uitstellen, maar dat kan in het echte leven natuurlijk niet. Of wordt meestal in San Francisco opgenomen. Ja. En daar is het meestal... altijd de zon. Ja. Dat merk je wel. Van de andere kant mag dat natuurlijk ook. Wij proberen heel hoog dienstenniveau te leveren en daar mag je ook wat verwachten. Okay. Maar ik denk wel dat mede door alles kan snel en van over de hele wereld tegenwoordig, dat men dat ook graag wil terugzien in wat er geleverd wordt. Ja. Kopen zelf. Ja, dat is natuurlijk... Een landgoed kopen is geen kleine investering natuurlijk. Nee. En daarmee ga je ook voor jezelf een verplichting aan dat je weet dat je keihard moet gaan werken. Ja. En dat het bedrijf op de eerste plaats staat. Is dat zo? Ja? Zeker in die eerste jaren, ja. Zeker. Je wil het laten slagen en dat is je ziel en zaligheid. Dus dat betekent ook dat je op tweede kerstdag nog een muur staat te schilderen of zo. Ja. Ja, dus dat is eigenlijk, als je terugkijkt op die 11 jaar, is dat moment, het kopen was je pittigste beslissing. Okay. De rest zijn, je moet altijd pittige beslissingen nemen, maar dat zijn kleinere beslissingen en die zijn onderdeel van het grote geheel. Maar het avontuur aangaan, dat is de belangrijkste beslissing. Stap in het diepe eigenlijk. Hè? Want je hebt er ook geen, natuurlijk, je kunt niet het vergelijken met iets anders in je leven, want dat heb je nog niet gedaan, dat ondernemen. Is het te doen? Eigenlijk niet. In het beginjaren had ik het geluk dat ik geen partner had. Dus, of geluk is maar hoe je het bekijkt. Ja. Maar dan kun je gewoon doorknallen. Je kon de tijd anders investeren. Ja. En ik heb nu mijn vriendin is specialist in het ziekenhuis in opleiding. Dus die heeft ook vreselijke werktijden. Dezelfde tijd als de horeca, zeg maar. Dus weekenddiensten, avonddiensten. En dat matcht daardoor heel goed. Ja. Kan het niet net zo zijn dat het dan net qua dienst uitkomt, dat zij dan weer dienst heeft als jij... We proberen daar enigszins op te letten. Ja. Dat lukt niet altijd, maar nee. Ja, we hebben daar samen een goede modus in. Ja. Is wel noodzakelijk, denk ik. Een partner die daar flexibel in is, begrip voor heeft, begrip voor elkaar, natuurlijk niet eenrichtingsverkeer. Ja. Ik denk, je zou het niet kunnen runnen met iemand die elke dag verwacht dat je om 5 uur thuis bent en in het weekend... Nee, dat gaat niet. Dat is in onze branche gewoon niet mogelijk. Nee. Waarom merkte je dat? Ja, ze nemen je wel serieus, maar het is toch van in eerste instantie een beetje de kat uit de boom kijken, wat komt die jonge snuiter daar doen? Ja. En als je dan maar heel veel lef toont en vooral laat zien dat je het echt wil, dan willen ze wel met je aan tafel gaan. Maar de scepsis in het begin is er zeker. Die is er wel, ja. Maar goed, als je dan die passie laat zien en de doorzettingsvermogen, dan gaat het wel, slaan ze wel om. En ook kiezen en zoeken naar mensen die juist wel erin geloven. En ik heb zelf gemerkt dat juist de mensen waarmee je dan in aanraking komt en die iets zien in dat jonge gastje, dat zijn nog steeds mensen met wie ik met heel veel plezier samenwerk. We zitten in rond de Via Belgica, de ontwikkelingen die het Romeins verleden herbergen, doen we heel veel mee. We zien wat de regio zich ontwikkelt. 8 jaar geleden, als een klant uit Maastricht kwam, dan zei hij dat zoiets buiten Maastricht kan liggen. Ja. Dat was een beetje de instelling. Ja. En nu hoor je dat niet meer. Nu is wij zijn onderdeel van het gebied. We zijn
steeds in ontwikkeling en wij ontwikkelen mee. En Ja. dat maakt het ook wel leuk, dat je samen in een soort vaart der volkeren nu samen een gebied op de kaart zet. Ja, zeker. Duitsers zijn natuurlijk gek op alles wat, even generaliserend, wat met geschiedenis te maken heeft. Ons landgoed is ooit eigendom geweest van een Franse koningin, dat vinden ze interessant. Tuinen vinden ze mooi om te zien. Wij passen wel heel erg in wat de Duitse markt interessant vindt en dat merken we heel sterk. Ja, want volgens mij bij hun zijn er ook minder van zo'n mooie kastelen, gebouwen, villa's zoals wij natuurlijk hier hebben. Het is vaak ook niet meer privébezit, maar juist van stichtingen en, of overheid, waardoor het ook een andere invulling krijgt. Ja. En de Duitse toerist of gast komt graag over de stad. Een enorme dosis doorzettingsvermogen, want jij kunt jouw plan nog zo geweldig vinden. Er zijn altijd mensen die mits en maren zien en die zul je moeten overtuigen. Of je zult altijd weer nieuwe wegen moeten zoeken om bij dat doel te komen. Everybody's making choice, on the